Sometimes the world is just gone dark. Sometimes you're praying for a spark. It's the little things sometimes. But if you lift your eyes, see it in a different light. Just a cloud up in the open sky. Let the rain fall away, 'cause today is beautiful. Ja, dat is zoals je ziet een vuilniston. En wat in die vuilniston gaat, gaat niet meer eruit. Trouwens, wat u beslist om weg te gooien, is voor u verworpen. En het doet me denken aan wat de zonde doet met ons. Vanwege de zonde gaan we dood. Dat wil zeggen, we zijn verworpen en verloren. Reden genoeg om dankbaar te zijn voor het evangelie. Jezus Christus die is gekomen om ons te redden voor verwerping. Welkom erbij. We doen wederom de getuigenis van. En natuurlijk zijn we er met uw eigen programma De Getuigenis van, waar wij een gast erbij halen die ons zal vertellen wat de Heer in zijn of haar leven heeft gedaan. Ik wil u in elk geval welkom heten bij deze aflevering waar we gaan luisteren naar De Getuigenis van Biek Zandveld. Welkom erbij, brother. Thank you. Dankjewel dat je de tijd hebt genomen om hier te zijn en jezelf open te stellen voor de wereld. Ja. Want je gaat ons vertellen wat de Heer in je leven heeft gedaan. Maar alvorens we daar naartoe gaan, kun je in het kort vertellen wie je bent. Ja, ik ben Zandveld, Biek Zandveld, Makanaki, maar meestal naar Biek, gewoon B. In mijn kamer is ook B. Mijn vader is Zandveld Arend, een vrouw Engelin, maar isabi in een grondtapu is mijn libi bakanada. De libi maar de no besap gado, ay maar la de no kodemoro, ay maar met pan alasei pe ama bego ama bechami. Dus daar ama go daar wa dorpu e worgo e werk bij mij zijn. Daar ama go daar pe no dorpu pe wa vrouw daar pe. De malibi langa makadata wotu fogado prati daar pe. Daar ama fudasi ama kona bronzo kama draya libi daar ama me wakana ama. Want sinds mi wist pa ama na mi mano bedemoro. Dus daar de charming go alasi. Dus daar maar ik kon Brunswick daar maar charming mee. Daar via dat pe mi ko bigi wakaina pas. Je schrijft trouw. Ja, mi trouw. Ja, wie? Ja, bi tukchi. Al boy na een meisje. September sapsa mi kies een meisje. Oké. En wat doe je in het dagelijks leven? Ik werk bij Surinaams Bijbelgenootschap. Daar ben ik als logistiek medewerker. En moro trasani, want SBG na alla serie. Maar los voor ouder of voor SBG, zo trasa je doet ik ben bij de kerk, bij Stichting Pinkstergemeente aan de Calcutta-straat, nummer 30. Daar ben ik met de leider in gemeente. Met Chara Wotu, Pegadole, enkele die Sabina bediening, alla serie Pegadole, dat ben Dus ik ben ook daar als cameraman met film, met opname voor de kerk, daarmee bewerken. En we put dat dan in televisie. Oké, naast je geestelijk werk heb je hobby's, dingen waarvan je houdt? Ik love voetbal, ik hou van voetbal, maar is dat weer in een playvloer, je hebt vooral een tip bij, je krijgt geen tijd meer om dat te doen, maar af en toe je plannen aan je boeien. Ja, je hebt vrije tijd. Ja, maar meestal Milo Bori en in de meeste gevallen mee Bori, nou onze moro voeren. En dat ik vrouwtje nog maar Bori. Maar, ze is gezegend. Ja, ze is gezegend. U dat gehoord mensen, dat is natuurlijk de persoon, onze gast tijdens deze editie van De Getuigenis van. Wij gaan even naar de break en daarna gaan we naar zijn getuigenis.
voor u. U alleen bent mijn kracht, mijn schild. Aan u alleen geef ik mijn geheel. U alleen kunt mijn hart vervullen, mijn aanbidding is voor u. En dan zijn we er weer en wel met uw eigen programma, De Getuigenis van. Je hebt ons verteld wie je bent, wat je doet. Natuurlijk ziet je leven er geordend uit. Je ziet dat hij orde komt en je ziet dat gado giwandul. Ja, Maar zou je zo ver komen zonder hem? nee. Wie was je vroeger? Kijk, dat ding is, ik ben echt vroeg, ik ben jong in een passief gado. Want Maar ik je was- waka vroeger baka Ja, Oké. dus Vanwege ja, mijn vader- voeding van papa. Ja. Ja. Dus ik was, laat maar zien, 2000, dan was ik 10. Nou, vanaf mijn 10 jaar we beginnen naar kerk. Maar is een jong boy, chimboy. Van gado, wat als je aan God dacht, of wanneer je over God sprak, of over God hoorde, wat was jouw realiteit van hem? Eerlijk gezegd, ik ben God dankbaar dat God gebruikt mijn pa. Ik denk van waar ik God voor me, ik geef mijn pa een beetje tangi, dat God lei. Dus eigenlijk heb je door zijn levensverhaal heb je vanaf jongs af God gezien. Ja. Want mijn vader is iemand, een respectie manier. Me beli God altijd dat ik me wandelen kappalis. Omdat sinds aan mijn hij was al een rustige man, een respectie manier. Ja. Inogo na een president no jere tak amadis Met een goede reputatie. Ja. Dus daar me groko me denk ik van hij had bepaalde verleden, hè. Maar ik op begin denk ik gewoon naar de verkeerde Ja, zaak. eigenlijk je Yo, verleden telt, nee. het telt niet, nee. Je gewoon naar samen hebben. En ik wilde datzelfde ding hebben, vooral in mijn gezin. Dus daar ik zeg van oké, ik want de kappa, ik want din galo. En ik had andere broeder die samen met mij op ik groei naar passie. Dus dat is hoe ik passie. Maar serieus. Lekva, je bent dus isap tak gado sabing, ipa sabing gado. Maar jij kende zijn God nog niet. Nee toch. En hoe ben je eigenlijk op dat punt gekomen waar je zegt van ik wil deze God leren kennen? Of sang voor je pap was je zodanig dat
Itag no, ma miwan, asan na gado tu. Isap tere ba itak over hel? Mm. Dat die hari era. Mm. Omdat dat schrift haraman draaien libido. Te era wordt garo tak efi dede ina grond tapo di sono violasi. En dat hoor me tak van no milesi. Isap vroeger had je die kleine de tractato. Ja, ja. Nanga ching kane want to Hij flap over. ja. Mhm. Dus dan milesi pe a verhaal fu a guruma nanga a pinamato. Milesa sang fu. Adi dat mi kon vrede so. Tak no, mi afu dingaro. Iba behouden worden. Ja. Dus dat sinds die ding, mi tak mo dingaro, me dingaro. Masa idu trafasi wan, iguro ko isa sana ipa, ma plotseling eigenlijk iko sitang namano, yung sirap mus waka apa si say pa waka. Maar wat mo kaya understood doen? Wat heb je veranderd aan jezelf? Kijk, ik was iemand die echt snel boos was. Mi atibro snel. Naksambro ko. Mi kena trobi mi atibro min nakamir ko, dat na mi atibro. En mi belo feti to. Okay. Rustig maar, isabi ine suku feti matako ye feti. Ja, verdraag niet. Nee. Maar tangam nami oma seref mi no beta kino so. En hoe oud was je toen? Ik was misschien 16. Oké. Maar dat je gwa keki dat je denkt van, ano boem. Dat is niet goed. Want dat wordt ook een sorry tak, toen je feti nanga blote vlees. Dus dat, mi one day mi take one day, mi go faster. Mi aksi gado tak, je mi fu ka libi nanga de smadisi. Mi tante, mi oma in oso. Maar mi no kori. Plotseling mi no sabi, van mi nanga mi oma ap ma boom relatie. Mi kan make mi oma lafu, mi kan make her atibro. Mi safa mi blij. En de nichtje of mi takin, die ik no mo safa make oma happy nanga fu atibro. En dan mi bigi shitak, if you sugu asa na gado gien. En awodo fu gado aksi e sorry tu van bet, fra, mo giyu. Isabi to? Dan mi bigi dwen. Kano mo conclude dat ibesab gado vanaf chimating, maar eigenlijk inobe hori kene nang agado ete. Kijk, jonge ting, ik attack ja, omdat mijn mama bebigi, alla jurum te wego sribi mijn mama besori van. Begi wins van, ano be de wandrele bisma. Besori fu begi. En, het me luku family bi waka, in bepaalde principe mi bo dede, mi chitak gado pour me. Isabi? Famille de jazo, ak kroko bau, ma boy jugmi na nga nefi jana mi ede, tembe de pching. Ek tiera. En, mbelop waka na nga de boys no be ma waka, de kroipi, sabi. Soms je hebt een programma na TV, PBC, de... Lichamelijk beperkt. Ja. Maar mi belop de, mi de wa mami sari. Ja. Dus dan belop bomu na nga de boy. Maar de wala strep be atibron snel. En ama jukumi na mi ede. Waarom de man dat jukje na je ede? Ya ma jukumi na mi ede. Mi ara ne fi mi logo na mi pa. Mi pa yor ko mi di zending. Dus dan mi go ama plakken jimi fado in srivi. En srivi na stumetre mi bo fado. In boto omdat mi sa vakantie mi na mi oma en opa. Ja. We go koiri dape. Dus dape mi fado na boto. Mi anga ko na boto. Ma ama say para. Ama no shitak le dede. Ma ama sa de fesei. E lugo na fesei drai ko na mashi na mi omo. Me shitak me dede. Ana ma te watak luku. Boy, mat kimboy mi vede. Ef mi be fado ko mi be klari. Dus da mako drai na ma stop. Aboto na mako pun. Dus teme luku de sandis temi ba mi shitak boy. Gado be a bon plan na. Want if a fama jukumi na mi ede, mi be kadede. En famille be fado ina watra if mi no tak if mi no be hori. Want mi beka hori, maar mi beka fado go ina watra tuto. Oké, er zijn dingen in het leven die je uiteindelijk bewust maken. En saya itu tak manuno dit. Im duen trafasi nuno de im opis refugee gado. Ja. En im waka gado pasi. Ja. Sana verandering, sana a bijdrage sa gado leven iu elibi. If mi luku me libi no, mi katak sa kapasi. Wanneer heb je officieel het besluit genomen om jezelf volledig over te geven en hoe is je leven sindsdien?
soms, if je look op een gado voor je toch, en door de situatie zijn heen, want soms je tijd, kijk, je woont met een bepaalde mensen, familie in huis, hè. Winst de mij kan is brieven, maar je ziet bepaalde sani. Maar, die look op dat nee, je nou focus op deze en deze. Gado abang moro betere sana ngayon. Plus te go na jeugddienst, want ook belop go na jeugddienst. En eerlijk gezegd, te de na also, je vier in een vira lobby. So mi be vier. Te mi go na jeugddienst ube tang, aja leg mi no be mang, mi no be mang go also. Omdat, daarom Sa awon. under environment. Ja. Dus dat de vier dat de mek tak, isap tak, awon tu bugalo srefe taki, be wan sa ideni galo na yu famiri. Dus dat, soms dat je lukt was aan tak te de na also in een kisa vier dis. Maar tijdens na also gado of in een omgeving voor de trauma sabi awoto voor gado de ma ino leri wa negatief sani fudu dat egi wa stampas en na wa broeder sami belop wakana ta ami nami omuma isabi na bribi da brada ude amadi se din gado amai dini gado amai meestal ama fusi belop cara woto voor gado na gemeente ami sref wan do desan dat itu de effectief anofu sorry taki wan doen maar voor dinigado en naarmate voorganger is het tak maar die se mek moeite voor dinigado dat mij gebruik in dat chim presi want niet schrijf naar druma na gemeente me zie tu alles aan me doen na gemeente dus dat sinds dat missie tak me afkomen moro serieus want if je cara wordt gado in de een voorbeeld en me lo prata wordt YouTube Facebook família obisje doen. En desa dise bemoedig me. Toen misschien trouwens doen na me tak ik mim doa san disi omdat disi na sagado karwi voor do isabe. En desa dise me ki boys van tak ya poli bitra fasi. Want if je tak je taka wodu i muslibi so. Isabe. I masaka yuserefi i ma lobby na manieri wis pego wis fas mai takangai i masaka yuserefi. Maar ala te was met tak na ngai if you ableti ina fu jump sorry tak you ableti masaka fasina hier maar isabi If you mang beschrijf a kenki sa gado chapo iyo libi sana de moro mooi kenki sana de moro mooi verandering sa gado doe iyo libi ta prato meer over je karakter over je als persoon. Geduld. Geduld minum bij geduld. Ati bro. Bido mama mi ati bro era mi echt mi tak ati bro. Ina dro bisa mi kisera. Be fetina ngalat. Maar echt gado ik denk je is aan die steekbaar of komt tegen sinds mi trouw na mi vrouw of bigi va trouw altijd is abiteo trouw altijd alles maar saya dro abis tre. Maar karakter saya kaluk tu. Ya to. Mara mi weng mi patak stre kong. Want say mi vrouw te mi tak bepaalde sani kong familie tori sani van wani mekatro want i leren sabas ma fosi tro nange. Ino malero mas mas. Binsi tro ina oso ino. Pas tro de ileria sabas. Ya to. Dus da mi weng mi pa even tagluko no so wasani de ye puno begi da ma se ngo wodu gine en dat na mi wodu tanga no a wodu fu Exodus 14 vers 14 atak meki lip alasangi gado on gado sere fu fet giyo dus da nanga wodu dat nanga dat me libi tanga no at ma mi uit sai kom minrimi me libengi gado oh kitab gado omdat wie say you doing ino ma fet dibri na ngay egi ano ino isri na nga si ino ma do noti na ngay yu egi karakter omdat nagado abi alasan iba. En zo heeft u dus mogen luisteren naar de getuigenis van Sandveld zoals ik hem ken, Bi. En hij heeft dus verteld wat God in zijn leven heeft gedaan. We zijn nog niet klaar, hij gaat afsluiten met een boodschap, maar wij pakken daarvoor eerst even een break.
Als ik u ontmoet, vind ik rust bij u. Want Heer, ik heb ontdekt dat als ik aan uw voeten ben, trots en twijfel wijken voor de kracht van uw liefde. Houd mij vast, laat uw liefde stromen. Houd mij vast, heel dicht bij uw hart. Ik voel uw kracht en stijg op als een arend. Dan zweef ik op de wind, gedragen door uw geest en de kracht van uw liefde. Je komt dichterbij, dan kan ik uw schoonheid zien en uw liefde voelen diep in mij. En Heer, leer mij uw wil, zodat ik u steeds dienen kan en elke dag mag leven door de kracht van uw liefde. Houd mij vast, laat uw liefde stromen. Houd mij vast, heel dicht bij uw hart. Ik voel uw kracht en stijg op als een arend. Dan zweef ik op de wind, gedragen door uw geest en de kracht van uw liefde. Houd mij vast, laat uw liefde stromen. Houd mij vast, heel dicht bij uw hart. Ja, ik voel uw kracht en stijg op als een arend. Dan zweef ik op de wind, gedragen door uw geest en de kracht van uw liefde. Dan zweef ik op de wind, gedragen door uw geest en de kracht van uw liefde. Dan zweef ik op de wind, gedragen door uw geest en de kracht van uw liefde. En dan zijn we er weer en wel met het laatste gedeelte van uw eigen programma, De Getuigenis van. B, ik wil je bedanken dat je de tijd hebt genomen en dat je jezelf hebt opengesteld om een deel van je leven te vertellen aan de wereld. Tot slot mag je vanuit je hart, in het bijzonder zij die de Heer nog niet kennen, oproepen en ja, op het hart drukken waarom ze de Heer zouden moeten aannemen. En dat mag dus in die kamer. Brada Sisa. Ici a gron tapu sawe libi jaso. Ade wan gron tapu lek fa wotu fugaro taki
ukonja fuko dinigado uno kof kontanjaso en le famille takiba apresi de kar hel ay basta hawoto fugado it taken doidala tak hel ay basta en efin denki ina gronta pu diwi de jaso te ye bori of ye duwansani dai bron ifo bara ye firi a hita fa ade da lasta ide wan presi pe ye bron putego ainda no de drami wan te ita puno go ina pres disi tegi Jesus in you libi want ano alibi bonfi ina gronta pu disi o chari go na hemel of na ano chari go na hemel alibi fiu na nga Jesus dati o chari go na hemel teken no wakti langa le famille de jaso mi de wachote ikones ginisrefi en gitrawa omdat ino ma vertrouw you sefi na gado no mooi ma vertrouw somti dengi take libi bung ne lib bung ya fut dini gado na gado elewi e mi wan no da kuno e e fi era woto fu gado un wis prespeide e ka woto fu gado e yo te mi baka yo shi tak sani yo gomoro buina libi legi woroko yu gesen wis prespeide gado oleyu en yo fieri wa tra betre libi in yo libi omdat mi kataku fore omdat me be taken fan since mi nanga mi fro ko ler sap gado ko tro nooit one day u de da taku na am next unya omdat na gado e sorbui and if you de in a mente disi e suku sani e woro ko nakis reftrang ano yepi suku gado da gado o yepi met gado bless you. Tot zover dan de boodschap en natuurlijk de getuigenis van Zandveld Biek. We gaan daarmee dan eruit, mocht het zijn dat je bent geraakt door zijn getuigenis en je wilt meer weten over Jezus Christus, voelt u zich vrij om te bellen naar de administratie van Shalom op het nummer 422-630 en dat kan dus van maandag tot vrijdag tussen 8 en 4. De herhaling krijg je op de maandag en op de donderdag te zien via kanaal 31.1 en na volgende week staat hij ook op onze YouTube channel, De Getuigenis van. Ik ben Leandro Matosouigno. Tot zover de getuigenis van Zandveld Biek. All these pieces broken and scattered, and mercy gathered, mended and whole, empty-handed but not forsaken. I've been set free. I've been set free. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Oh, I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. Oh, I can see now. By the Lord of sea and sky, I have heard my people cry.